Já sabe perder lutude, já sabe perder bacade. Quintaki angabagi. No, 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 no. Perder lutude, sabe perder bacade. A Quintaki dei kataki direct here. Perder lutude, sabe perder bacade. Dat water is toch essentieel? Perder bacade. Perder lutude, sabe perder bacade. Bagi di dea so baka anga Quintaki. Baka mane kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane kolio baka. It's nonsense. Na vrijdag voor 4 februari 2022. Welkom naar het programma Quintaki Angabagi di Tapa FM. En we zenden uit op 99.7. Ja. En u de ook toe online, associeer radio online. Ja. U de Tapa TV, maar dan een herhaling. Tapu 8.5. En natuurlijk, je kan altijd het programma beluisteren, nabeluisteren. Tapu een YouTube kanaal voor associé. Wat we mogen van Guangzhou, alles aan boom. Je hoopt dat je go naar Fasi, aan you. En dat hij eigenlijk ook toe aan de bezigheden zijn holy. Die zijn die holy bezig. Wat hebben we vandaag? Wat gaan we doen? Is een beetje zo'n mooie uitzending aan Patricia Meulenhof. Ja. En dat was goed. En ajepi een zekere discussie over grondrechten, over hoe heet dat? Een conversie, zani. Alla aan de attackie voor SD. Leveren een bijdrage niet dat toch een kopje zo duidelijk geven. Ik samenleving die ook toe hebben te maken aan de zaken ja en zo. Meke Migi door dat ik een bericht met op 8788547. Natuurlijk een WhatsApp bericht of een SMS bericht. Dat maakt niet uit. Ja. Daarna zie ik een bel in ook toe. Tapa 48, sorry. 5871. Daarna een nummer van studio. Zo, een goed idee. Ik begrijp dat ik als kon naar Guyaba. Dat had hij opengesteld. Akonde, DC, Basia, alles maar de leveren bijdrage dat. Desma mag keren terug. En desma ik bedoel de leerkrachten, sorry. Die mag keren terug en doe de woko. En natuurlijk hoe doen een beroep dat ik een stuk de. Dat hij inderdaad in geval bij Taki, je hebt verantwoordelijk voor dorpsbestuur, je hebt verantwoordelijk voor gemeenschap, je hebt verantwoordelijk voor overheid. Natuurlijk, alle de verantwoordelijkheden, na de moet zo goed Taki, hoe vinden we een PCP een proces voor ontwikkeling in de gebieden no is stagneer. Vandaar dat we kunnen terug de patolia los voor een specifiek geval voor Guyaba. Maar het is goed dat we een aantal zaken onder de loep nemen. Want is er bijvoorbeeld, die weet ik aan Patricia Meulenhof. Dan zie je dat je inderdaad, we moeten gaan kijken naar die organisatiestructuur. Meer kan je zo, voor wie, aan binnenland. Ja. En sana den taken, de bevoegdheden. En ook door alle spekkie voor deze maar die abi aangezag. En dat ik even je luku mino meke sani mee als zodanig dat ik mi Libya konde en mi siva bego eraan toe. Maar mi begrijp dat ik even be mude nadat hij tesani e peawan konde efuna kutu kai kutu holi taki besluiten. Ik dat de besluiten de bid na bewet. Maar vandaag aan de dag zien we dat bijna
Koetwe holi sevi besluiten tegen maar toch allemaal elappen densania de laars. Nespanga ding. Maar ook toe dat er vertrouwen aan je traditioneel gezag ook toe. Dat er kies een serieuze deuk. Dat die delen voor een gemeenschap voor zo'n dorp bijvoorbeeld. Nee, abi fito, aan bibi mo, aan kan ja kapitein. Of een basia, of den kapitein. Noem maar op. Belangrijk, het traditioneel gezag op zichzelf. Dat was serieuze deuk den partijdigheid de allerlei soorten. En dat je tjai meke, a gezag even water. En Patricia bileti tjataki is dit agi. Tja weto komen sani de ma, fawo woko, fawo tjai usefi. Fa besluit o teke. Fawo ma controleer sani tak yasan ya wakana yoisti fasi. Anafu di namio susamane mi bevoordeling. Ade sama fa picholo de wa itakyang adeng da wo dwengi deng. Asande no mude. De meke washa grondrechten taki lantigia konde jeng awang. Maar fawo go om anga usevi fa structuru fu seka en fa wo spoti controle mechanisme fu controleer fu lukusani. Bika awini van grondrechten. Na la picholo mo bien. Moet dit taki na de sama fu lebi be, of na de sama fu baka be, of na de sama fu weti be, of na fu bau be, wa mu vene. Nee. Dat is een andere discussie op zich. Is dood dat je kan dat discussie op zich. Maar dit aan de poti, dat stof tot nadenken. De mabiotaki. En dat moeten we wel kunnen doen. Ik begrijp. We lopen ook toe aan Tolifu. U begrijpt dat ik denk thuis en daklozen dat de solugugi zeg maar de make-up onveilig en ja binnenstad en school toe waar school smadi ego doneer voedsel gides maya zo voor nog giden anja aladol en dat er een centrale plek moet komen. En dat vanaf 1 februari die passade dat de organisatie nomu de mon Isabi. En natuurlijk me begrijp boenvoer sama die taki van zo'n besluit kan teke Fareman kan doen zo aan zani en ala de zani. Maar we moeten nuchter naar zaken kijken. En dan let je van begin een programma die aan verantwoord toe. Dat je natuurlijk alap sama organisatie, burger, overheid, alles maar een deelverantwoordelijkheid. Isabi. Maar soms, mi weet ik aan de wan lazy kaba. We bereiden ons niet goed voor in dit land wanneer we besluiten willen nemen. Zo'n besluit na voor kiezen tegenstand. Soms is het goed communiceren voor je begrip van samenleving. 1, 2. Maar ook toe dat die bieden een optie. Sommige dingen kun je veranderen. Sommige dingen kun je stopzetten. Maar wat zijn de mogelijkheden daarnaast? En uitgerekend, wanneer jij ook diezelfde verantwoordelijkheid hebt, voelt dat je naar Jumu Solugu Gapiside, dan kan je niet het ene stopzetten en geen opties aanbieden. Je begrijpt? Wij komen terug op die Tori. Ja, dat na Tori voor de dak- en thuislozen. Ja, die de man tagi eigenlijk de man omu anga. Of de man ongo gide man nyawan de man solugi overlast aan la de soort zande. Dat is mooi, het kan. Maar je moet
een veel breder kijk op zaken hebben om dit aan te kunnen pakken. U begrijpt dat ik een voorstel voor een loonraad kon eruit voor het ministerie voor Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken, AWJ. Dat je de wantje een minimumloon, een minimumuurloon, go na bijkansie kataki 15 SRD, 1450, 15 SRD. Ja, maar intussen ook begrijpt dat je een vakbeweging dat nog de wamboom voorstel. Tenminste, die dat je nou een voorstel dat zwakkie. Ik begrijp. Maar vind dat een voorstel dat zwakkie. Maar hij niet het olia, dat je altijd dat je, hoe je het keert of draait. Unelige op de eerste plaats dat je Ashwaki of aan boom. Bijvoorbeeld met vakbeweging heeft ik kwam een optie. En ik zeg altijd, we moeten die middenweg vinden. Alleen je die demand aan de regering bij taki aba ondersteuning die aan werkende klasse en niet zo tomaten aan de en dan atembe long de man op de man vinden de zevi. Isi da abunteos don da la man fingi doe een optie doe een denki potjata vata po en soms dan moeten we een middenweg kiezen. Overheid heb je een taak, vakbeweging heb je een doelstelling. Nou, natuurlijk voor alibi, voor de welkoman, voor zoveel als mogelijk dat verbeteren en dat de man die de zevi. Maar natuurlijk een garantie dat je de banen gegarandeerd, dat is een verantwoordelijkheid van de overheid. Omdat het heeft geen zin meer. Dat je een lezen kan, dat je voelt dat je nou, moet de 50 SRD per uur bij wijze van praten. Maar je voor het bedrijf nog maar een pijn. Dan kan je dat verheffen tot wet. Maar dan heb je weer een ander probleem. Je begrijpt me? Verder met dat je dat je kan. Wij gaan niet zeggen dat je de eenzaam vakbeweging dat je money dat zwakkie, een minimum uurloon tenminste, dat voorstel daarvan van 14,50 per uur. Ja. Maar natuurlijk, dat je een discussie moet beginnen ergens. En als je met dat voorstel komt, dan kunnen we gaan kijken, sana opbouw, Sanga zou teken mee, en ja 14,50 en gaan we ook per sector dat kunnen vaststellen en per grootte voor bedrijf, voor aantal werknemers en een bedrijf aan alle soort zanden. Zijn dingen die bediscussieerd kunnen worden. De Jotaki bijvoorbeeld aba een minimum uurloon ja zo. Natuurlijk COVID-19 is de 3 overledenen en bijkans 388 nieuwe besmettingen. En dat wijst ons erop dat de cijfer no de sang de moedete. Maar dat is wat we aan informatie hebben. Voor SD. Mevrouw Colas Libi aan je verkeer. Begrijp. Denk je SD, dat vind ik pezie. Dit is nou Wereldkankerdag. Als ik die gilibi sama bokwe de ook toe kind kan bagili hallo. Rustig meester. Alasambu. Nooit aboom. Ik ben kang de moro boom. Ja, maar dit aki afvinding aan zo teken. Ja. Bagli. Gimtori. Jere over a Santalanti wandu tok. Wanji BBGO 50 miljoen golu fu prati. Of anu tak prati dan. Fu luku fa de man kan fa BBGO kan jepi. Fu prata money. Jere aptori dati. Bagli. Ja, extra 1000 ondersteuning. Extra 1000. Luku no bagli. In verstami boera. BBGO, naf lanti man so gepensioneerde man toch. Van lanti kan chara money go dape. Na jong lanti abe instituut sociale zaken, na binnenlandse zaken. Die sap suma gwanga pensioen na suma kwadin bepaalde pensioen. Luko de parasatale. Luko mino stoppi.
ik moet dat verder gaan onderzoeken. Natuurlijk, misap dat de man actie jeppie voor BBGO. Bagri, jere samen tegen. BBGO na ba structuur voor volhard na a constructie dat die. Binnenlandse zaken en sociale zaken. Want nooit meer jere bond van belangen van gepensioneerden en overheidsdienst hebben hartig staan voor parastatale instelling. No man zou ook een Brunsel of Suriname Timber of SMS of een parastatale instelling dan go naar BBGO. Want BBGO na zo lanti man. If je dan een pensioen aan de man dat natori dat de man wij rekelji. No mina man sabe ook die schik van maatschappij. Mi no kan Amerika mi belang dus den sami kom tegen disi den gepensioneerde voor den parastatale instelling de man na klankbord jaren no wan president ne behartig deel man na so den des betreffende pensioenfonds no wan president you no kan go te you de sani na so pensioenfonds en te banga te no te danga pensioen den pensioenfonds bangai lanti bung ete de ma awan een organisatie behartig den belangen voor den gepensioneerden. Dan wordt ook die lanti, daarom ik bord nap dat toe. Belangen van behartigen van gepensioneerden en overheidsdienst. En het nap doelgroep no man door dat pe. Van lanti kan je sani, met denk je naar sociale zaken, op data, naar binnenlandse zaken. Na de toeman dat lanti moest checken in beeld. En president betakabo bootje wat vangnet kon. Na sociale zaken moest regelen vangnet toch. Is een mango die BBGO voor bepaalde stand voor oudjes. Nou, een bepaalde doelgroep en een belangen dat we beharten, mevrouw Wouden en beharten. Dus bagri in verstand boen samen takieren. No one presi ino kan go, you know, parasal. No one tra presi ino kan go. Na so pensioenfonds. En lanti die BBGO. De BBGO man, na so voor ouro lanti man. Na so geregistreerd voor Oerulanti maar bargiri. Dus no make dat corrière, kom tegen dat. Dus a constructie voor lanti, a no boom, a intentie boom, maar a constructie no boom. Dat me gewoon tegen bagger. De chago me arti. Oké, dank u Vento. We reageren daarop. Inderdaad, een belangrijk torisa bigimataki, omdat wie zei vitaki ja, alleen met denki dat wie verstaan anders dan van bijvoorbeeld a bigimaya zo verstaan. Vandaar dat je een reactie voor deze. Indien abe deze taki I go alleen om gepensioneerden uit overheidsdienst, dan zouden wij heel dichtbij een reactie voor venten ubio de een nieuwe reactie. Maar die bericht de conduce even kiezen informatie vanuit de overheid dat de man de bereid voor pot extra 1000 gides maar die kies AOV of kies een laag pensioen, ja, dan uno begrijpt dat ik go alleen om sma die bij de een overheidsdienst. Tenminste sa overheid taki een verklaring nadat hij go overs maar die elibi voor AOV wawang of abi wan laag pensioen. En wanneer je dat zegt, dan gaat het toch niet alleen over smadi be wo kwalanti, maar ook to smadi be defien gewoon doen aan ta wo kweke van mij dat je wo na particuliere sector, maar in pensioen de van dien aard. Of kan de libi gewoon voor zo'n AOV. Dat zijn die mensen die ik kon in aanmerking zo ik van wie verstaan. Ik kon in aanmerking die na extra 1000 SRD ja zo sagalan die poti. Maar denk je hebt voor BBGO nadat die natuurlijk de man de wan organisatie die ik kon opgeven belangen voor maar die bij de overheidsdienst. Zij zullen een aantal leden hebben met informatie, maar natuurlijk een database die moet vinden even naar AOV kan toch in vinding. Maar dan nog zou je zeggen dat er onderzoek gedaan moet worden. Ja toch? Want een regel nadat je e-mail libi van AOV wa, maar hoe weet je dat als mij libi van AOV wa, dan zou je onderzoek moeten doen. Hoe zou je die bereik van pensioenleeftijd? Maar man,
E due wo kwali cheke fa pres de. Pres tapu 63. Maar ik kies AOV. Maar in oma go gi pres extra 1000. Dus pres ne behoort tot een groep dat die. Want pres heeft venne money. Pres kan libi van money jij vinden. Maar Salentina, bijvoorbeeld, die door 60 jali, die na apoma tabu, die na AOV money wa wai libi vien, dan kan jij one day go pan pu wa kasaba viagon. Dat Salentina mo kisha extra 1000 wel. Omdat na va AOV money wa wai libi na dati na regel sa gan lanti taki. Da wisi Salentina no be wo kwa lanti one thing, amo kisha money de. I begrijp atoli. Dus mino verstand dat jij go aba saniwa. Natuurlijk de man actie voor BBGO je hebt maar lanti sevi onder sociale zaken de maar een bestand inderdaad die kan traceren. Ik denk dat het gaat om zeker een 70.000 seniorenburgers die echt niet AOV. Maar niet alle 70, want sommigen no man die sommigen het extra 1000 toch? Nee, die sommigen extra. Sommigen verdienen genoeg, we zien nog zomaar salaris, sommigen verdienen genoeg. Nog die sommigen extra 1000. Je begrijpt me toch? Maar dan moet je nagaan, moet je onderzoeken, sma, en libi inderdaad van AOV of sma bijvoorbeeld de man voor suralco je protesteert altijd de man die guanga san mino sabi sana monif de mama de man takja monif de lagi de man die bij euro kwa bruin sales even bij kutu weet je dat is zo toe man de man die moet kiezen extra 1000 en niet mijn perceptie voor familie teken een verklaring voor galant ja zo dus op zich een probleem dat die de man actie a hulp voor BBGO. Dat is nog een probleem. Maar natuurlijk, hoe sabi dat BBGO heb je een speciale doelgroep. Ja? En eigenlijk een moga groep naar een groep die de buiten BBGO ikataki. En daar zou sociale zaken over kunnen gaan. Maar daar zou je ook wel onderzoek moeten doen voor luku inderdaad suma en libi voor AOV money wawang of abi een laag pensioen. Je begrijpt niet? Dus dan moet het duidelijk zijn voor taki sma die inderdaad abi recht tapa extra 1000 ja. Maar met de hulp van BBGO, dat is niet verkeerd. Ik zou me kritiek daarop geven indien land die bevindt dat je naar de sma die bij jij niet overheidsdienst want die ook ja extra 1000, dan zouden we de regering, de overheid wel op de vingers stikken daarover. Omdat hoe sabi om even de gas maar voel die de na Kwarasang, die de na Alkmaar, die de na Saramaka, dan Buntong, die de na de Powder aan Nikeri, die echt niet libi wafa AOV. En zij hebben wel recht op extra, want Tjan be beloof u, a regere betaki, wo feno asani wam tjinzanyo kon, en inderdaad a yali do wesi, dat kim tjinzanyo kon, wisi fa no sai. Maar de regering tjaranga bravo en meke u vipi so suku au tongo. En tenminste we teke dati. I begrijp. Maar voor de man be puent aki na gi sma di be wo kwa lanti wanneer dat u be tegen met aki no de eensa asan dati. Maar zoals ik dat heb begrepen, dan go alleen om sma die be de eini overheidsdienst. Maar ik go om sma die elibi wawang va AOV money of u abi wan lagi pensioen. Isi, dat is maar de abi recht wel voor kiezen na extra 1000 koluya so giwayali. Ino muli gate taki jawa ya lo pasa da ide gate taki de pui monya ya na de taki giwayali dus holi dat u wel vast. Want soms so abi ali bide. Dus va extra ondersteuning kom. Daar kon we zijn ingenomen daarmee. Maar ano taki na wang blijven sani tenminste fading takia dan de gi aan taki na giwayali. Maar we moeten kijken hoe dat vanuit je ontwikkeling sevi. Ai, dus dat in een pistori op zich. De man wat gengen stonu, ja, pe de bezig aan een stroomproject, denk ik,
Maandag sowieso in je uitzending gaan we veel meer informatie hebben daarover. Ja, 1, 2 en dat ik ga zien ook toe. Aan TV en dat allemaal boenzani. Dat daar stroom kon en ja boven Suriname gebied ook toe. Dat na denkie van regering, dat na streven van vicepresident. Ja, maar je alle die gebieden moeten even gelijk en je begint met die basisvoorzieningen. En dat doe je alles eraan voor Solugutaki, Samudu, Edo. Even zien. Ja, oh, oké. Okay. Ai, dan bericht me op 8788 54 7 taba feda bakan na ya so. Apeshe code de ya me afa idu kozo. Maar alleen de ja weer dus dat we begrijpen ook toe. Ai. Dus dan atolifu als qua binnenland, u begrijpt dat je woensdag dan de leerkrachten douane bakken voor start aan het onderwijs. Na OS Guyabatui was het, ja. En hoe breed die? Want u gaat overheid van langs, omdat u vindt dat je die een toemsi gaan verantwoordelijkheid, aini apistoria zo voor meke agona faside. Natuurlijk hoe je aan deze toe. De boys van Congo Saboto betaken deze dingen hierover. En tenminste, hoe ben de content en samen beleg uit voordat je doe alles eraan. En dat gelijk aan het moment die de begrijpt dat ik de leerkrachten even vertrek. De man doe voor kalmera man, voor holiku tutaki, kengi pakise voor luku fafu voor koma zande. En dat is goed dat de man doet. Maar dat ne putaki zou betaki eerder over een instelling van overheid, of tenminste een zienswijze van overheid of een aanpak voor zani, dat uno de content altijd aan fascifari maar pak zijn aan. En dat jij als overheid moet ten alle tijden iemand beschermen, deze maar natuurlijk in samenspraak te keva binnenland jape, in samenspraak aan het traditioneel gezag. En hoe taki kabat tunu be behandelen to dia taki tosi a reactie van kapten taki kapte taki deze evi no poyang man. Dan denk ik dat de centrale overheid of een regionaal overheid abi wang zekere taak ainiana voor soluguja rust en orde aini a gebied ainia dorpo. Maar we kunnen nooit goed praten dat de leerkrachten bij een vertrek voorzien of de vertrek dan pas de maupakas aan serieus aan en dan pas orde of stel op zaken. Want dan je kiest een moment dat je denkt pikin de bijna 1 week achter aan het onderwijs. Kinderen gaan bagen die hallo. Ija en die koeltjes. Ja, ken je. Ken je. Dus als dan zei dat je van moet zijn. Dus een ontevredenheid voor Pakman zei je bedoel aan 15 cent zoveel. Mi even dat omen zo amonje kon voor sawang kota kires masai woko okisino. Tapa kursa de mahanter. So, maar sabi normaal, if we berekenen in zo'n uurtarief de maita kapito, dus zoals sama die bio kisi, amoni fu. Dus zo SRD.
Ja, dan moet je goed gaan uitrekenen. En hij hangt af een aantal uren die je ook aan die je zou moeten berekenen, toch? Ja, nou, dus aan de handen met denk ik toch bagili. Omdat, nou, zijn we met elkaar. Omdat, aan keren toch, die de maar universitaire koers toch. Dan bereken we daar naar het bekje, 12.000, 13.000 weet ik. Nee, de maar universitaire koers, nee, de maar op de eigen money gwa 23 dus goed aki. Maar klopt dat? Dat met twijfel je, maar goed. Maar 23 dus de maar ik zit dan nee, met eigen, je oké. of hoe Mino sabi. Ja, nee, dan moet ik zoeken no, want... Wanneer dan go onderzoeken dat je zegt, als je dat naartoe, want daar na het na 23 dus aan mij kiezen, dat kan het helemaal ook die belasting, dat kan je maar of je kan gewoon 18, wanneer kan je 18. Ja, toch, dat me bedoel van, dat, when je volk nu toch, dat, sami sto kan je potje bag, jullie dat want sama sabe kiezen toe dus SRD, die de libi vrij tapa kursu, kota ki fokolu, ja be de fokolu. Dat is want man als je die dus SRD, als man kiezen family die vrij no anga kursu 21 toch, en dat is wat we libi toch. De piki duizend die de maigia zo, na zo maar want was sakali sina via dat SRD. Je bakrijdt samen bedoeld toch? Wat je was bagili? Om en dan wen je toch? Nooit nog at eigen met aki. Ik heb vakman taki a 15 cent no zei. De mau klaken. De mau moet paien want alla de wen je seli de sanita pa koers voor 21. Meer dan 21 cent. Want zodra we piki na dira kala de prijs ik wat afo. En dan wen je volk na we leider onder wan natapa. A piki 15 barki die ik zie aso. Nee, ik bij de sanyape. En daarom ik wij kom uit toch op miljoen. Ja, verstaan. Want de ondernemer toch, de mij aan de uitap wins. Want de mij op de prijs kweken toch, dat je kon ik tegen met de werknemer die hebben, dat de man in een paar de man. Want alla de san je dai tapu en stok man na so op prijs kweto en na tapa kursi eseli de sante wa mata kisa sana san ya so di so ai na kursu no no ada kala sama fa konde taki no no wi sha wan guru ta mai seli pa ye taki ene di so na kursu no no of na chan des alla mai da de on de mai dai tapu en brada de man ka pai desma de man di no man pai a de man da ti tapu de wi go wan ta o me wi ki tapu de man staki de man dai mo de man tapu. Dus de mam le arrêter amoni bumbara da anda sueta de de mam se amoni sani bu de piki daisen de mai giato de sane na uye pi de sama wa kwa sakalisi e igwa nga wa de SRD bageli I se staki se anga afro bai die gwa usang wan di stick da daisen SRD kaba maar de man se te du fu de money well wan si di du SRD kaba de ma open go de fu da tindu su gwa adrem pente du su da imbarika taki de mai vrij want als je doet zo de mai bon ik vrij want hier moet je na money dat op bageli ja begrijp ik kan bedoel toch want je doet ik heb ook gewoon vrij je pai je was vrij je nya vrij je pai op pas vrij maar de ma het is de ma se te de me que de ma se te ko de ma op koers ka me que de ma se te de money go na tapa want ala de onder me maar de ma sai onder me de mai bo ik vrij de man pai den desma sai wo ko giden en asan pas ko die takimi briti fa de man lo a problem na da me ke desma go giden sikilas baka ya mi ebra fo ko wa statement na sabe kuna to takai ala sama sa wani registre nu go te keden desani go pu de registre sani da de man go chai de pampla agenda de ma o kisi jali want to politiek partij liever kritiek tap aan elkaar. En dat zijn ja zo met dat ik bagel. Je van bravo be. Oh ja, jammer. Ik vind het jammer dat juist dat stukje verbinden bokom ja, voor naar bel toch goed, want dat is even die behoorlijk nu. Maar ja, goed. Maar Lucas Sanfamoni me konen zo meteen. Me konen doen voor amoni, a verhoging, of tenminste een discussie over minimum uurloon. En natuurlijk, als je van taki, a minimum uurloon, en nou de, wa minimum uurloon, mi denki gala sector, gi ala bigi voor bedrijven. Denk je dat je de man op paatje zijn mooi netjes.
Maar ook aan, ik heb van de snee wenkie idee, kan was mij ook in de supermarkt. Dan, even na 1450 gaat dit dat maar kan je want daar binnen een bepaalde sector, even een bedrijf biggie zo, even, je weet je dat de man zeker is aan die mooi netjes zodat kan duidelijk en dat Isabitaki ook toe ook die meer doen na zo met money minimaal mimkies. Natuurlijk kan je veel meer krijgen, maar dat na minimum. Nou, zomaar die kan je een minimum uurloon. Je mag kiezen more minder dan ammonisa de stel vast. En natuurlijk de rekening bijna 8-urige werkdag. Dan denk je ook gewoon ietsje boven de 2000 die eigenlijk aan minimum uurloon of ook de aantal uren jou kon uit qua maandbedragje. Maar dat een discussie op zich. En dus dan, Adolifu kon even terug. Dat Adolifu als verantwoord toevoegen. Overheid, traditioneel gezag. Dan, middag ik aboom, dat je overheid potentieel even naar pesi. Natuurlijk, we kunnen boeken een verantwoord toe. Adina sanko fan die zo. En dat met takina abigi van programma taki. Ino sabi fu alles peki van kulturu fui. Evo dete. Maar au me sani de eke oorzaak fu taki alles peki de no demo. Au me sani. A vertrouwen aan je traditioneel gezag. A politieke JP. A voortrekkerij aan je meke ook to alles peki van traditioneel gezag. Tidena de ano demo. En dan was aan die moe koning. Je begrijpt? Because nu aan konde. PWJ taki. Fufu te. Je vrouw no matape. Minosa so du konde de je vrouw be kwanga vakantie foto di de dai go baka wongila ala josule. Di faka nu aan konde di sama de beina ibi de. Ma 24 uur sama jenya konde de. Because you sabi ube libya kampu libya konde di feisen na ija yo sutu we no. Na fudi alas ma be towe wai. Ala una usefi bi de da fa du kanta kiti de na dei. Ageke gawan no dia de kone mo e kai bali. Ageke traditioneel gezag no de mo je poti regel gisama ofu je kai sama konaki butu. Ofu je trade op. Mimika begrijp taki. Natuurlijk kom je maar et trekken go in je binnenland. Kadego doe lauw aan je go halen la de aardigheid uit. Dat kan ik begrijpen. Tama dine hol je mo amagwa in je dorp maar die bij in je dorp nooit toe aan de ama potje futu gwa kabitengo taki aswako libina konde de sma jago de sevi de hol je na pe sevi ne piki kabiteng. Maar al geruime tijd, hoe libi de sande vind voortgang, en ja libi fuweke buskonde. Correctie na ikon, wij doen daarom ik mi pleiten altijd ervoor, mi no sabi, want lees je die betaki bijvoorbeeld aan Pakosi, meester Pakosi, gamba la Pakosi, also me kayen, ja, dan be action maar over overleg voor de gaman. Omdat ik mis dat, ik ga je eerlijk zeggen, ik mis dat. Omdat wabisa ni alla de liba. Natuurlijk alla mangen doe je cultuur pikiso. Akan taki so sani e doa sama ka pikiso anders dan sai do nou kanisi. Ai doe pikiso anders dan matawai dan sai do pa maka, dat kan ik begrijpen. Maar a rode draad, na se evi rode draad verbindt wie. Dan identieke problema de man beota ki de sevi problema je jamata wai taki sa mai kwanya konde ko libisone kabiten sone gama sabia sevi problema de pena se fokanisi ai pia pa makatu ai pia de inheemse toe bra weke busi konde de problema fui u me man kona wanda we fiti fawo du sani fawo kengi sani fu zolugu taki wabia grep ete. Maar agei we libie go de sanje voor water. Sama wani teke ateke smano wan teke anu teke. Maar dat wan taki agesag e voor water. Ti jou kapolo.
Mbetaki wan lazy, tere Mike Marcel Pinas taki aba kulturu fi wa bijzondere fu a kulturu fu wi na taki de en taki we giesi we libi na fascete ke fa we libi a fossi maar te look waar die werkelijkheid je vraag je jezelf af bij sommige momenten even adesso toe akan so sama libiete libi na a kulturu fasi libi na fasi va traditie ke fa we libi. Maar in vele plaatsen, in vele dorpen, alibi den libi mo. Mitaki kabatawa, ikai tasa makwanya konde, kolibi sondo, kabitianga basia sabitaki o, asonga makon libi auya. So leja te augi bali si kultura ikwanya dorp da de fusta taki fufu mambe tanga dende. Gezag verwater, daar kunnen we over eens zijn. En dat is wat toli doen in discussie. We lukken wie eindtaki a gezag kon verwater. Maar voor doe stellen bij. Voor doe heb je toch onder controle. Want sama kwa wie konde ke van de leerkracht de jape na bus konde bigyo van o bus konde piging. Maar de mo de rust voor ma wo koto. Dat aan ook kwanya gebied dat hij ondervindt last voor dorpbewoners. Natuurlijk zo, je hoeft je de koe toe. Dat je de vrouw weet dat de tawa man. Maar je sabi fa lolo taki. Was maar bebalin ka taki baagi di mu tapi mo fu ya mingo go taki lolo taki je vrouw weet. We me je de toli mi je taki de sande pasatu. Maar aan de andere kant, we doen zo aan de juffrouw toe. En dat je zou het takitide. Dus voor de juffrouw, voor de kongiles, dat je te sama man. Dat je wang tapi si di wolu kuwan tadi wan. Akin taki ude en uneven elef taki de sande. Voor juffrouw go voor go giles da mu giles. Natuurlijk ke uma piking. Fi de uma piking na mana ipologi dan. Mi denk dat je bofi wegi isefi. Maar ibi uma piking we begrijpt dat je ma upologi. So leisi na sama mane kopologi. Matei ondo suku fu amanda yo yeta kyo na sama man. Isi last mi si de fo man chafon. Go suku ata uma mantene konde. Esa nya problemi go suku. Beida neti e puanga botogo adena uma. Isi ma wo takide tolide. Ma het kan niet zo zijn dat je dus maar die konfudu aan woko. Dala soutu sani. Eigenlijk het dorpu moet beschermen deze mayaso. Umu libi buanga de sama minota ki une libi buanga de. Maar fu sanye de pasadi. Kan de yu abi informatie sabi sama idu de sama ya itaki ye tapi mo fu ye kibi ataki. Da is even de medeplichtig de biotaki en jou gi je do. En is even de kabanga benalanda soso. Bika fu sama we se bus kone pigine heke fam de ya. Dat mi wani mi veiligheid, mi wani mi rust. Mi au komo to got aki, mi go wo kwa petondo. Da ala yu de fufu mi sani. Mi no ma poti wan sani fu mi apese evi de kong de fufu wen. Mi da gwa mongo de bo kom yo su gwa ini. Mi no abi mi rust toch. Dus daarna fu di mi abus kone begin dan yo gwa nya doengi de go libi nei. Mi no denki taki na so de konde be setja fesi. En vandaar dat mi pleite taki, we moeten wel een manier zoeken. Fu solugu taki a orde di beja fosi dat a orde de dai kon terug aini de konde. Dat a orde de kon terug aini de konde. De young boy de konono de mane denki kapiten woko. Luku wande ai waka kanyama yana kapiten no boy. Ye longia kapiten woko. Im pasa gwa ikone so ti konde afi. Ina konde. Ik begrijp. Dus dat is een probleem die we hebben. Hè? Allee, je kan party etages de. Ula fatoli party la fuya te fastu de no be stabila be kaya baka doti. Maar we moeten wel dingen goed ordenen. Fa uwani libi fasa ni me waka fasa ni me go.
De somme fetang a discussie bika no no ko yeta ki wabi politiki kabiten. Ala dat die kon jij niet ook toe. Ik begrijp. Maar hoe be sabi toch? Ala dan de sama no sabi fa kabite benoemen afa sa ni fu an kabite mu waka. Ala ma sabi ma tegenwoordig hoe doen te wabi politiek kabiten ta ma te ta kamanja kabiten de mata ki so ta manja politiki kabiten bia. Dat wat ik wan deel van kone na ite kama takika. Bika de mai vene ta kama politiki kabiten. Alama ngen kapitein. A kapitein die mo flink, die mo taki, na maar de abia machti. Maar van structuur de, voor vijf kapitein inderdaad ja kon zou doen na meerderheid, van meerderheid aan pa wanse dan ataki de na sowe taki na sowe cha sani. Maar van besluit moet ik na la de mo kwai nu aan vergadering. Voor die vergadering, na de wa mu overleg of de mu overleg aan a hier dorp. A dorp besta a dorp wordt gevormd door omensama moet de na vergadering dat de tekwan besluit te dat te kitaki je a vergadering ja tekwan bindend besluit. Ade san party taki di homo poti eigenlijk een potja pambula taki a so we Libya so wani Libya na so besluit te meteke. Kapitein no kat de ang boy da defende taki abusi de Joselen gas ne jape da de selen teke de monye tosha de buku saka. En dat zijn die zaken die er verzwak a positie van traditioneel gezag die de deva konde ja. Te je taki konde de te leerkrachten die go gide pikiles met teke de pototo da de haligwe fika ontwikkelen voor de picking. Daarvan we van die. Samano de balikaba. Samano de je haliki gezag. Bika van gezag kota kanga itaki tapuanga wo kodi edu. Dai mo aliki asombe ye taki alibi be libia fosi. Taki te kapiten kai bali. Da yo ye bika butu jonna kiu. Ya upoicha en. Atire de uno safu de mai pai butu mo sevi. Wasabi fu butu e pai mo sevi. Natuurlijk ja, bepaalde principes je bepaalde sanye dete. Ja safu na se fu matawai fu de mai wipi sa mai te asombe ye. Bika nimbe go afu de leise de ma be bedreig mi. Kolokom chai mi sevi leti. Je de ma be venen wipi wa chobo wipi anda. Ik begrijp. Maar natuurlijk, het zijn wel zaken die je moet in overweging gelden ze nog anno 2022 of hoe daar regels moet voeren. Maar die regels moeten duidelijk zijn. Dat is waarvoor ik pleit. De regels moeten duidelijk ja gemeenschap. De regels moeten duidelijk die traditioneel gezag ook toe. Zo kunnen we zaken monitoren. Zo kan luku even aan je woko letti. En mi taki altijd taki. Mi even taki de gama fu abuskonde. Bufu overleg momenten mu komo. En ook toe rechte mu mo gina abuskonde. Mi ataki de nai du de woko bu ye wago kai minen taki de gama no bunde nai du de woko bu. Mi taki mi denki taki abesa modene pesi fu overleg momenten be kong fu eke fa yali opoya. Da ga man kutu be mude. Pe ala de ga man kos don pe wani gwanga buskonde. Mbetara san de ga. Pe wani gwanga buskonde. En daar beleid je vaardig uit. Daar de wan beleid voor buskonde. Die de ga man tampune in baka. Die de kapitein tampune in baka. Rechtlijnen, duidelijke rechtlijnen gi. Favuchaya wo kwa buskonde. We moeten verandering brengen in je systeem, denk ik. En voor wanneer een systeem abi aangewerkt voor alibi die we libi anno 2022. We gaan een aantal dingen moeten veranderen. En dat zijn wel discussies die nu, vandaag de dag, op gang moeten komen. Zijn discussies die moeten op gang. Die moeten zorgen voor verbetering en verandering. Kon een systeem, juwani libi. I need a day Judea.
6 minuten na 2 uur kind. Dan gaan we jullie live tap je radio nog steeds. En we gaan kon je live tap boeken ook toe. Dat is dat toch voor een minimum uurloon. Otaki kabataki, loko asani na een voorstel. Atori juye na een voorstel die een ministerie voor arbeid gi. Voor 1450. En dan dat asan mupatja in die sectoren ite mi denki. Ino kampoti a 1450 dat die gewoon staan. Maar je hebt sectoren die je taki. En ja sector ja na zo, en ja ta sector de na zo. Kan je nou de tumsi voor sector, kan je je doen een grote voor bedrijf ook toe ala desande. Maar niet op een moment ja mino, man taki 1450 no boom. Want mi tegi taki alamang elukas aan vanuit een bril. Luku overheid au aan verantwoordelijkheid taki. De manomo kontot wan sani dan woko bashe pu woko ma woko. De ma ook toen om kontot wan bepaling dan adesso taki de woko manoma fende draya manoma setu wan libi sefia manoma bigi wan gesen sefia manoma potu wan piki spar monya wanse. Maar we moeten een middenweg vinden. En daarom met een tripartite akkoord, een tripartite overleg na pedema moet bediscussiëren sani. Van de man dat ik heb 40, 50 jaar, if dat in een voorstel voor lanti, ik zeg geen probleem. De voelen dat ik heb money show aki bagili dan die zie dat die om voor. Laten we aan tafel gaan. Laten we gaan kijken naar die opbouw, een calculatiemethode die de man gebruikt. Met ik ben behandelen sani even, dat je een calculatiemethode natuurlijk, nou een methode die de man verschil van mening. En natuurlijk internationaal bepaalde standaarden die. De man van vakbond heeft net dat je overheid hoe gebruiken eigen standaard om het zo te zeggen. Ik zeg maar laten we gaan kijken. Natuurlijk als er internationale standaarden zijn, laten we kijken en niet de internationale standaarden PWCO uit. En zo de PWCO uit, dan gaan we ook kijken naar die groei van onze economie. Voor lukken dat je van economie ik groeit. Sang na de pijnpunten die de de in je economie. We zitten met een pandemie ook. En dan heb ik van taki. En dan voor die. Aten betanga dat we taki. Oké, we hopen. Een minimum uurloon moet door 35, 40 golu per uur. A economie matching, de bedrijven mandraging. Dat je de volgende vraag. En daarna zijn toch. Taki amonim de chanda. Dat bedrijf X taki gelet op de nieuwe wetgeving die kon mim poe 1/4 deel voor de wolkoman voor mij. Dat ook niet de geholpen, want wie gaat met de gebakken peren zitten? Afvalk 1, 2 maar overheid ook toe. Want dan je kiest aan werkloosheid naar de andere kant. Al je kan wel plank toch. Aan werkloosheid die stijgt. En noa overheid, noa regering, noa nyasande. Vandaar dat ik zeg dat je, hoe heb je voor vinden hoe ze en ja tripartite overleg. Ik heb geen problemen mee aan het voorstel die de man doet. Natuurlijk, ik ga vanuit. De man voor vakbeweging die a 1450 de naiwoko. De massa hebben de argumenten daarvoor. Dat respecteer ik ook. Maar we moeten aan tafel gaan. Binnen tripartite overleg. Voor discussiëren. Maar ik zeg, Anatobi, voorstel kan komen vanuit bedrijfsleven, voorstel kan komen vanuit vakbeweging, voorstel kan komen vanuit overheid. En natuurlijk laten we een standaard nemen. Voor het weet ik internationale standaard voor Lukusa ILO etaki. En vanuit de richtlijnen voor ILO, voor komt tot een berekening, dan kijken we daarnaar. Maar daarnaast dan gaan we even verder kijken voor dat zijn de verschillende Sani binnen economische groei, inflatie en alle deze die je want te bij voor luku PT mokai. Weet je, dan ga je al die zaken meenemen voor contact wang aanvaardbaar minimum uurloon moet ik zeggen. Want dan de aanvaardbaar die werkende klasse, de man je woko, en de aanvaardbaar ook toe die het bedrijfsleven. Want de man paying en die garantie voor banen, dat is belangrijk. Ja. Dus
a discussie nog uit. Je begrijpt? Ik ga vanuit dat je ruimte deed. En natuurlijk is het goed. Want we praten al geruime tijd daarover. Die vaststelling van het minimumuurloon. Ja, het moet komen. Maar laten we een gezonde discussie op nahouden. Ik ga een discussie die gezond. Ik ga een discussie die zuiver. En uiteindelijk moeten we elkaar vinden. Wat is dat nou, man? En een bedrijf moet groeien. Een bedrijf moet dan bestaan. Maar ook dat we komen aan Libi. En man vinden we money die. En man kan daaien zeven. Vandaar dat met dat je luku a berekening alasani. Dan gaan we ook kijken naar alle de omstandigheden binnen de economie voor wie. Je begrijpt? Alla de zijn wat bijvoorbeeld rekening aan ding. Taki, ama die bel taki aba de prijsstijgingen. Zijn zaken waarmee je rekening gaat houden. Koerscompensatie en alla de soort zaken. Zijn zaken die waarmee je rekening gaat houden voor taki. Dat soort niveau. Je pot je minimumuurloon. Weet je? Het kan dat ik heb een opbouw. Ik heb van mij begrijp en voorstel dit. Dat kan minimumuurloon nodig AGSRD something. Ja? En de man niet in die 3 fasen uiteindelijk dan moet het op 14,50 eindigen. En dat kan ook. Dat je krijgt maar in die fase dat dan hij gebeurt in die one hit bam. Dat is een model toe. Maar hoe hoog ga je? Dus die discussie. Amude. Amholi gezond. Amholi zuiver. Ja. Maar de economie moet maar dragen. Het bedrijfsleven moet maar dragen. En we moeten die banen behouden. Maar ook toe. Maar moet maar holi was aan erover. Ja. Dus dat is naar Sanwi pleitegi. 13 minuten na 2 uur. Nog steeds Vera Bakadina Kinta Ganga Bagli live. Tapu radio. Dan laat me dit ervan zeggen, want Kenny Halatori maar waarschijnlijk aan mijn bel te goed kapa. En denk aan mijn bel kan die terug met mijn ruimte. Dan kan je maar nog in je positie. Afans hoe een voorzitter voor een politieke partij Abob Stevens als vicepresident. Op de eerste plaats zorgen van verstaan voice. En daarom een voice aan jou aan voel veel aan. Echt wat voel veel aan. Maar ik vind het jammer dat hoe ik jullie bijzonder vandaag aan de dag, ik soms niet begrijp hoe ze even tegenwoordig moet. Omdat ik van hoe de associëren, we hebben een appgroep voor wie. We zijn er staan je taki e kengi pakisei. Ezabi. En yabi son sani. Eigenlijk aan zo sani. Sang is er een groep de nafa groep de. Maar mi no sabi funa waye de. Of u sang of u na so samadi e jij niet bepaalde groep die niet begrijpt asani. Isabi. Want het is geen probleem voor taki egeva a vice-president taki gwaini wan groep de. En mi denk dat je man openhartig en eerlijk apigires maar mi no sabi want me go vanuit taki wan discussie bede daar voor of de man be taki over het een en andere mi no de nya groep de. Weet je. Voor mij jij groep. Mi zei mi zei no sabi des maar die jij groep dat kan en beka info mo bika mi wan sabi des trekken voor den toli. Maar me go vanuit gelet op haar voice die mi je dan me go vanuit tagisan tagia BP vice-president leg des maar uit wat kan Sanoman en de bezig zo'n beetje. Ik regering of als regeringsleider of ik partijvoorzitter, I don't know. Belangrijk, de leg uit. Want hij is maar zo'n mogelijkheid dit doen. En ik denk dat je gewoon terecht aan elke sani. En dat
En daarvoor we pleiten. Je begrijpt. Want no as no erg nazande. Want Luku Sevi is er nog met Luku een programma voor een kabinet van vicepresident. Per amat ja komen wij no. Mino sabi waarschijnlijk, ik weet niet waarvan komen wij no. Want na afumisha uit een programma voor de man. Per hij taki. Anoman stellen voor, if this man kisi de pampila, dan dit is maar moet din desan en desan moet doen voor de kisi de pampila. Gaan we ook nog maar doen de lantino kaba a groei. Natuurlijk de man dit op een goed pad. Aan een ontwikkeling, aan een stabilisatie van de economie. Maar om gaan geweldig zijn, kan je nog maar doen. Maar vice-president zegt dat ja, gides maar wan jali pampila. Dat die ne kost lantio me money. Dan na print pampila na nga teken na nga desande. Rijden komen to na wan katogo na atakanto. Afene tak desande mugi. Dus efu politieke partij. Mino se sana alolo taki di jo opo. Mie wa mataki taki. Dana jaluzu. Maar vice-president no taki no wasan erg. En ja voice de. Ofu taki na voortrekkerij ofu zang. Overal piama de na zevi taki taki. En kan het toevallig, oké, maar jij hebt groep D en dan tegen deze man. Ja, dus maar mag jij dien deze aan in. En natuurlijk dat we eerlijke wijze via nabi pesi, nabi jali, im kies jij, awa recht via gezana, maar gewoon. En ik denk dat je na standpunt de vice-president en Olien Sevi. En ik denk dat je dat meer luka programma is de, me ja, maar itaki, a komen wij nou ook toe. Dat je broeder voor de sma moet kiezen de pampila. Laten we alles eraan doen dat de man kiezen de pesi voor de sma na pampila of de PGT. Uno man kan het doen om een grote projecten no maar ja die pampila om man teken en de sma. Ano pai de mai pai minister van handtekenen to. Of ano pai de pai money voor kiezen handtekenen to. Handtekenen nee wo ko jij doe daar moet poti zolang alles aan onderzoek mooi netjes. Dat is man kiezen. Zij de mekam duur langer. Dat waren de woorden van de vicepresident. Zij de mekam tegen 20 jaar langer vastma van een pampila. En af toch. En in piata ki ano uitgerekend dat je na buskonde sama pesi toch. Met hij na komen wij nou toli met hij mino safu na tamarejo fu so tu rejo pede man bede. Dus het gaat ook niet dat je geef maar iets dat je na abob zama wanga zijn. En toevallig gaat vice-president, omdat me denk dat vice-president ja. Amamboom eigenlijk als zo libi mude. Look me here what our voice de man a calling for chan. Maar dat chan net dat kan de man niet eens zijn niet app groep mo. Maar me dat je voor kiezen zo af en toe maar bij zijn voice gide man. Nee maar VP Ronnie Brunswijk, ama de nog steeds als even man, ama is een voice go in een groep, ama itakanga desma, ama no, ama ne si takie je na vice-president dat no mag zijn een voice mi no mag tegen desma, fasan ide. En dat vind ik goed mi no koli, me vind je aan de boom. Bikam tegen je om lezen kan de van bag die daar, dat kan de van mi ton VP, dat kan hem zeggen na is in de voice mo, bikam je vi mi zeggen mi VP, mi aus in de voice go in die groep. Maar deze VT, dus de man behoort taki positie na ibalia yede. Want boven voor de sma die gwa positie na de so to libi de jabite de ne doa wo ko ja samenleving. En wat de me obige kai wan tuning. Je mes draag de na so to faside. Tuurlijk is jouw positie, je moet jij zelf begrijpen we. Maar ook in de communicatie, de opgja samenleving, de publieke, de publieke functie. Dan poti sefi oppo instellie sefi oppo ja samenleving ja burgerij dat die de ma kwa you terecht de ma takyanga you. A voorbeeld de vice-president kan giwa aantal sma die tegen positie binnen a overheid. A kan gija voorbeeld de. Wat ama de open ama de ko huneke fabe de positie ne roya ama ide. En dus dat ama no do niks verkeerd aan a voice de. En dan hij gaat niet eens aan je kan zeggen, want hij dat aman depe media die maar dat ja komen wij no. Is de mi chasa na TV, mi jeng a TV, ai ni
A programma de ma VP info. Mi mi lukwen. Mi alki mi ye. Dai tegi a DC. Taka zani ano kan. E vous de manu. No maduga kof aliki projecte. Akonde ou de bezig GCT. Ma te kan fuden sama pampila baboya. Jali jas maitang. VP taka sanda no fene. Taka sandem duro me ali langa. Da sa mama abi mo va konde ya sang. Sang. Ada kama actions evito. Ada kama tegi de smata kida. Papa sorugu daki pampila din in. En dat inderdaad dat tanga moet maken. Fifende. Dat tenminste ya bu ansania. Wa wabde di kata kita ke. Je disi na fu di midde pikin fa konde ya. Ya bi recht ni aso akoron tu etaki. Kinta kan bagli allo. Ai. Me aliki heel snel. Na tori sa ye taki apeto. Na se sande me taki mi fola kasan famanto pyaman taki de sanyape. Na me taki boy. E fam aso ne mbede a entworto. Dat de jullie aso bumfu san bele arisera nya konde aso. Sami efene ara want. Imbari kana ma wa masai duto. Ena ma iso ita chamandu. Ena asa ama na wa leider. Ena ama lo bien follow. Ama iso direct taki asan sana fu fanu duto. De fulolo na fu dupu. En de man po wij zeggen anga de wata de sani di de man potito de projecte di de mai oponu no to. Akonde ja ni wan crisis da farki se cho de ma ye shita ka o sani di du ai ni de shatu ten di de man zo asoka. Dat ada te ma wani halan i fota ke boy ne o me mai li far kritik ta ke na onverantwoordelijk die sidati chei tanga somen de asansa mataki. Daye shitaki de tale dem tama di weshen ke taki ai wes tame poti de man. De man ai me na nga follow brother. De man sodra de man anga tama na ilu kwen famille se fi tama na sodra man en khasene sete libi mo jaban kaba. On jadi fu parti bala. E asama aksi da tama ifenyo me hectare se ligi sama me dusu ero. Da wama aksi tama ka fama bo wan firkant fien ne mutanga. Da itena pego da de masita ki werkala pion amayaso adoti aso freida de mai na ki puta ki sama bien kada igimande teke of amaselengi wantama. E ma mu opanga de sanje nya konde aso daram bale e fo ma mu gona eerste pesi me kama gona eerste pesi me kama sita konde me kama wantama ata ka bus konde sama wang. Fo de nya konde atok bagili. Na me 40 ampani isi abi na me 40 hindustani abi. Ala fola ki abi o diga ni sane abi 40 wan fudeng. Wala tasani spamye de ifo di de mali fer kritikiem taki boy da usewe go nga konde aso na udai go moso efu wa actor leader ateka konde aso ba fu da ya konde aso go de circle kaba ala ndo wa halan iko. Okay, Kenny, thank you. Dagi for duidelijke maangyo zei do antaki. Yes. Ai. Nee mama, abileti. Daarom mina vale kai misi mino sat funa VAP als partij of funa een kern of funa een groep voor VAP abi di janga dat. Hey papa, di de ma wawa be sabi de pes di be freya wel gedag. Anga dambontong, anga kai gimi vade kai de somen pes di be de vrij di omentas man no be ye vade ma be party de bosko pude. Ino be ye to. I begrijp. Ino be yen sevi. Tere ma be taki de sani. Tere ma be sete de ondrogon pe vrij. Pe no vrij. Tere ma be party de sevi. Dus vandaag aan de dag voor vice-president jij nu een groep. Nee, man, ik communiceer man pe gaan geweldig man gidesma, maar ik communiceer gewoon aan desma en man tijgre maar en dan was aan die taki amane taki in openbaar. Hij taki in openbaar. Volgens mij die man be gwa ani kana service ani man taki ano man fustan un solugu taki overheid moet solugu taki en hij roept aan minister op denken ja betaki adeide en aan GBB taki de man zo snel de man woken voortvarend taki des man die moet kiezen de jali dem kiezen de achterstanders man die jomen ja die langas man die kon actie nu ook toe des man kiezen den sani en voor persie vrij abusi no kai jape jaar in jaar uit dat sang. Ada chama taki to hada la de sande mia nya voice fu pesi freya wanika fu pesi freya parada sa dem do meke de buko po da de guidance ma
Maar nou taki niks verkeerd. En inderdaad, even desma, bepaalde groepen bij de afgelopen jaren in mindere mate de bij kiezen, dat meke de kiezen, sanfasan de no meke. Akin taki ude. Sanfasan de no meke. We fui bij kiezen ting is dat aan bij kiezen wang. Nee, ti de jata wa kiezen ting yo kiezen wa da sane. A elak toch a eerlijkheid de kaya sande. Is die bij kiezen pika dat die na af kiezen fu mo. A eerlijkheid de kaya sande. Die bij kiezen ting ino be chali fata wan kisi. Da jai kisi tu ino mu kefu jai kisi. Da breiti jai meka kisi cha doyu. Da we gwe kit. Maar dat dan een probleem. Dus inderdaad de instituten. En zeggen van iemand dat je maar op een website ook toe de maar identificeer. De maar luku ook toe voor meka beleid mo boom. Taki hey, so mensen maar registreren, de samayanas maar die wani bouw zo ama wina tama wani landbouw, dan ga je als overheid je stel dus aan ter beschikking. Ja, dat je lukken ook toe PPC, zodat de PPC de beschikbaar is. Maar en dat je veel beter, efficiënter, effectiever, sneller kan. Gides maar die doet. Was man ook kan doen was aan en 10 jaar langer als mij de wakai chocho, chago ano in Pampila nooit no man vinden. Nou, jij zegt van zijn keur af of keur goed. Dus wat dat betreft, ik denk maar liep me aan den kiek. Daarom ik van de man ewan pe politiek mee, als Sabina is there in een live thing. Etaki disana beleid. Even je ne communiceer, je ne ja leider je taki aan je achterban. Dat is je probleem. Maar even a vice-president etaki aan je achterban. Amai gide man. A model vare man muwaka. Dat is correct. Maar dat past ook in dat algemeen beleid. Ja toch? Dat met dat je toch aan dat je aan kibi dat je van vice-president je bij jas in je voice de nee je akulu vienge voor na abop groep jas in de voice go mino sabi dat je na abop wife luistert aan nee. Ama dat je awanika dat je saramaka dat je come away als dat je in de app groep denk je ala de pesi jagwa taggen luku va de ma fu STVS evi va de da socio mu go to min tag ya dikidoya ja to dat de ook ma va socio evi de ma habitant pesi van odu tu tama de adie pai wosu ook tu en dat ik kan niet taki Fazan dona vice-president bord, maar ik vind het dat je asani moet los op. En natuurlijk van mijn mam die wat extra krachtig fazan los op am dat, maar ik vind het dat je rechtvaardig. Ja, die recht niet tapu. Daar maar hoe me kan tanga ja. Look hoe zijn je nieuws toch? En de derde man voor STVS onafgebroken. De man meka nieuws you bijna allemaal hier kon je half 8 doen de nou TV look hoe STVS nieuws. Papa de ma bileti le check ala tas ma de ma bileti de ba iwo ko ja konde ikatak sai wani une jalusu anga de man maar die de man gide fuka vice-president e ke verantwoord toe maar ook toe die STVS e kai nyondo abeleid e kai nyondo ama go de man gide man fuka sa ma du ama aluku on di fuden go pikita ke ye na ala den jukanenge je wo kwa STVS ne ama luku asande Afrika ingi STVS de ma luku sama sama bien tanga van udu. Ja, ma meke tanga. De ma vene ade imi de ma party pampila gide. Ma abunsan ito, ara abunsan no. Da le teke fa beta kanga de sma STVS aso ta kanga de sma nyata akulu ya di de sama gidu fu den fuka. Nya aso ija pasito. Dus next not ogina asande. No wankis aan nogi na zande. Mi no merk op nete dat jij trek sama voor.
Mi no merk op nete taki e aina so you can nenge ISC. Because so lazy volgens me then you can nenge te if ya jewani bon. Dat kan hij luku sef ya dasa ma luku. Maar no dati ne embors. Embors na vuyepi ala peno today. Adati mi begrijp. Ano de am de gafan. Maar dat ja samia sinakin dat you dene mietaki. Asamia sito. Zolang sana mango fu anfuka. Da jape vuyepi. Luku ateke jama iteke money e pai gide studenten. Mino sa fona ome opalanya ma charter gwekon gire studenten e pai siko money e pai tampe esi money papa ibaka mu bala fede sin pai pai money de eni mo bia lobby tu bika o me ma bi money ya na idwen to o me ma na money ya na idwen e mo bia lobby tu last mi si de ma gyama wa award mino so sana award di de ma gyama Fujai ye pisama. We sama na uteka sam de du sosokalia di desitaki inderdaad aan mij bi. En hoe give een voorbeeld dus de maje taki de lolo taki aba voice no boom. Van onles peki fugan sama dam taigre ma de wala usani. Samen take pas een algemeen beleid van overheid. En de buiten algemeen beleid met daigi. Er zijn no verschillende districten per president en vicepresident go. En maar roep op de structuren voor overheid voor dat je de man moet maken werken vindt. Dat je inderdaad op een bepaald tempo dus maar kiezen den jali. Dus maar kiezen den sani voor bouwjo zo den leti di jabi. Dat zijn je jaloers op de man STVS die de man deponeert de fuka de man vinden. Mino sabia na 15 man of na 50 zoveel man kiezen pampila. Ja. 50? En zo maar je pet dat je mijn assistent. Next in een honto. Ja, want to assistent dat soms de man make me dat bon. Ai. Ik begrijp. Dus broeder, ik heb maar liever wist wat zit daar kideren. Natuurlijk, we zijn voorstander van dat je Ibiza man moet hebben mogelijkheid voor kiezen one PC doti. Ik heb me snel. 4 over half. 4 over half 3. Dat is de maat van vrouw Colas die bij je verkeer. Sorry. Dat was aanrijding. Volgens mij vind de plaats al wel gedacht C. De vrouw bij dit op een bron. Ben jij niet zo, maar ik kon last libi. Amante ja zo mi denk of is de manting. Ja. Natuurlijk mooie informatie moet komen van Hassania zo waka. Maar jammer genoeg, vrouw Colas libi. En ja verkeer. Tidak ona utaki aba buurtontwikkeling zijn. Maar ik heb me sluit afsnel aan atolivo den thuis en daklozen, want met dat ik me kon hatori. En inderdaad, dat is koutu bij poto een bericht waar je maar outreed op. En op zich, met dat ik een probleem voor ordening kon na een stuk de. En een probleem 7. Omdat als we 1
Niet eens voor de toeristen, maar Giwi Sevi. Volgens mij ondervindt last voor dak- en thuislozen. Dan moeten we wel beleid daarover maken. En ik begrijp best wel dat je kan niet opstaan van de ene op de andere dag. Alhoewel ik zeg, Lucas Koutu, naar voorhand ahava orde aan veiligheid. Maar vanuit de overheid ga je beleid moeten maken. En wanneer je dat beleid hebt gemaakt, want hoe sap dat je dak- en thuislozen dit hoor. Maar dat is een beleid, gide man. Ik vaak heb een overheid bekwam aan beleid, het zij aan NGO's, het zij aan organisatie, voor dat je, hey, waarvoor den osu die jij niet foto de die no de boom of in de weet ik veel. Maar u wijst hem op een plek aan dat je, hey, ja, zo'n verzamelpunt en de dak- en thuislozen zijn vis-à-vis dat je, hey, apena punt voor ibi macho kago teke wan te aan wan bele, bakadina kago teke wan warme maaltijd. Dan ik vind dat je dan heb je duidelijk beleid daarover. Maar hoe best dat discussie ook toe voor bureau dak- en thuislozen. Minosa fas aan de waka dat de no be kisi genoeg aandacht dan de man be wani minosa voor naar hi beleid op de man be wan kenki. Maar dan moet je niet uit je mind verliezen als overheid. Dat je een probleem voor dak- en thuislozen no los op. En dan kan je het stoppen dat ze voor overlast zorgen daarbij Spanhoek en Kaikong. Maar wat is je beleid om dat te voorkomen? Die mensen verbieden om geen eten te brengen. Dat is sowieso niet de oplossing. Je begrijpt dat pissie woken voor scoto als taak voor zorg die orde en rust en dat overlast nodig, dat begrijp ik. Maar als overheid, dat is niet van jouw bord. En dan komt het bord dat moet je organiseren en in zeker aan boom en dat je in bieden was aan de dak- en thuislozen, omdat je weet dat dat een probleem is in het land en in probeer voor stippelbeleid daarover. Je begrijpt? Maar niet wanneer je een beslissing hebt genomen de achteraf je zoeken voor zeker zijn of voor denken over zijn. Hoe moet je aan de soort zijn en na de zijn de vorige regering bij doen. Eerst dingen afkondigen en dan de maar zoeken voor zeker zijn. Nee. Im zeg kasani, mina no een probleem jouw collega, mina een probleem aan structureren voor smadi etja nyango giden thuis en daklozen. Dat is geen probleem. En een probleem voor verbieding. Maar wat bied je ze aan? En daarmee zou je al op de proppen moeten komen alvorens je verbiedt dat je de no mag guaspan. Wana da pe de mai angato. De mai angadape. De man aan pesi se fi futaki taki wisha teneti wisha mango waka sanga banga vien. Maar neti ya masutaki ya idoe de kode eke dak en thuislozen. Aka fene wan be di dia man kan di don. Asa muse kabuda la de PSDC fi mu kisha ondersteunen ke fade manja laturia en minosa peta afde lef demande. Da sa mu orden en se kabung. Usala ki de mai anga enya foto abakadina if wan pleki e kwa enya foto ook toegide man. Da de man sap taki dichtbij a centrum de man wan pe japetu. Maar en moet deze taki na gewoon uit het niets bijna je want taki, dan weet ik wel een besluit zonder dat zeker voorzieningen daarvoor. En natuurlijk voor sabi vaste man je doet deze aan dit of sabi vaste groep organisaties, ja, je doet deze aan dit daar bij boom. Voor doen dat je de man, want vanuit overheid zou je gelaten we eerlijk zijn hoe is die overheid het doet voor zijn voor ondersteun voor bieden wat mogelijkheid tenminste de daklozen. Dat zien we niet en wanneer mensen opstaan tenminste bieden de man dan moet dat natuurlijk heb ik gezegd dat je binnen een structuur
binnen een orde, de moet vinden plaats. Maar dan ga je met die mensen overleggen, want die mensen doen het al jaren. En dat je tijd en dat je wat er speelt en wat je ook aanbiedt als overheid. En dan gaan we het samen doen. Als dan even zeggen, je giet maar even de beheer, NGO. Maar dan bied je iets aan als overheid. Maar je kan go je verbiedt de maar tjoe. En wat moet er verder gebeuren? Dat weet je ook zelf nog niet. Er zijn aan een bestuur. Er zijn aan een goed bestuur. Er zijn aan een beleid. Je begrijpt? Dus dit is maar eigenlijk je hebt je overheid en dan zou je horen binnen een maatschappij dat je NGO's mag op het aanbod mag je doen niet. Maar aan faciliteren, ondersteunen van overheid moet dit daarbij ook toe. Dus de dak- en thuislozen heeft je recht. En overheid moet begrijpen en printas aan de fasciënede. Rust en orde moet er zijn. Maar rust en orde komt wanneer je goed beleid hebt gemaakt. Voeg die rekening aan alle de aspecten binnen een samenleving. En de maar zo de onderdeel van samenleving. Dan moet je beleid, goed beleid loslaten op dit gebied. Als ik van dat je hoeft het niet te beheren als overheid. Maar bied die mogelijkheid. Faciliteer die organisaties. Ik van 1 voor 12 dat we wisten dat je vestmalen. Om het rasmade. En of vestmade hoe. Om het allemaal die ego en lange giden daklozen en zo. Dan giden maar je kan beheer een systeem. Die een systeem elolo. En ook dat systeem is zo ja veiligheid en ja. Voor de van taki. We kijken niet eens naar toeristen. Maar gewoon die ook toe. Wie ik is aan. Maar het is goed. Dat de thuis en daklozen de man. Nee, deke overlast die aan samenleving. Weet je. Maar dat de man ook toe. Ik kies aan ondersteunen. Dat hem kiezen. Of na nyang of na pesi pede makago tapu de teneti of usang. Maar dan moet jij als overheid daarvoor zorgen. Isabi, dus je overheid, we begrijpen dat je focus zit op overlast, maar jij bent ook de persoon of organisatie die moet solugugi een oplossing en een goede oplossing. Utaki kabataki, we begrijpen helemaal. Mi kan begrijpen, orde, rust, veiligheid moet je. Maar je moet beleid erop losgooien. Niet door te verbieden. Dat je deze man om je nyang deze man dan heb je dat geholpen. Geloof me, no, je hebt je. Kan je zelf je creëren, want dat is een probleem. Je begrijpt? Met dat ik heb mijn sasana beleid, ik moet dat even gaan onderzoeken. Kan de boy voor saboto kan go aan de voor luku zij sana bureau voor voeding dak en thuislozen. Isabi, im zet een beleid daarop. En ik van dat hier heb je laat doen met zijn pet aan de o met een goede met pet aan de. Maar kan hij ook toe in die randfoto eenmaal de mij concentreer ook toe in je foto. Dat ik kan kwam zo aan pesi. Kan je zeggen die de eenmaal 24 uur open, de man kan kon, de man nyawasani, de man kan doen. Daarmee je poede man. Kan het ja man go wakalon toe vente, a man kwape a man kon anga, a man kon doen. Maar ook toe je habitaan maar naar verslaving. Isabi. Fai kan je hebben de masana beleid. Voor zorgen dat je hebt bepaalde man kijk af. Overheid moet go focussen more naar een faciliterende rol. En niet de soort zaken ja, voor zorgen dat je ook is duurzame oplossingen op de gebieden. Ja. Maar aan verbieden dat je de man ontjennen ja ook is maar geloof me, schrijf het op deze ebola, schrijf het op alla de tama die holy de bezig gaan zijn. Dat is geen oplossing. Je mag het van me aannemen. De oplossing is wanneer als overheid we gaan doen
En look dat van pakasakje aan. Van versterkt bureau, dak en thuislozen. Van we kwam een plan voor look dat mannen die afkikprogramma nodig hebben. Dat we poeden man de man volgens mij de man kwata wegzeven. Abi een soort afkikkliniek. Dat je de man go de en je look van een programma kasi eruit dat de man IEP de man en kan de zeven de man daar kon terug boem boem aan je maatschappij. Weet je? Maar man monitor ala de man. Fulugu so tu an kan de toch ikabide wan buntu kom sete. Maar ja, efu adetaki anaylo kan man, maar dat toch je hebt door voor abu an PSG de man, wan punt pe de man ifanyang amanko wasi of usang amankong. Dan heb je tenminste ordening daarin gebracht. Dan alleen het verbieden voor organisaties voor het nyango die man aan de soort zande. 13 minuten voor 2 uur. Goedemiddag Bagdi. Ik heb gisteren een live programma van de voorzitter van de BEP mogen volgen. Ik vind het jammer dat zelfs de voorzitter Saramakanus ophits tegen de ABO. Ja, oké. Mij look al een programma. Even me. Look delen, maar dat aan mij hits Saramakanus op tegen ABOP. Nou, ik denk dat je alles maar bien denki kinki voestang voor wegis aan die luku. Alle checken van volgens mij de man die de man potje daar programma zevi. De man den go de man tegen de man kan de jali alsof de man stop voor kon live en voor guakoyeba. Ik was doet dat je lauw aan die de man zevi nee begrijpen roever. En dan de man go verdiep den zevi. Wat dat is goed. De wat dat je was aan niet. Ik moet verdiepen, is een probleem voor de toe, man die ik go leg staan. Dat de man heeft verstaan niet eens de materie. Mi las wat ik kan de man denk. Maar de man heeft verstaan de materie hoor. Laat me je dat zeggen. De man heeft verstaan de materie. De zijn die de want takje roeven. Den zevi. De man dat de go gi les. Lugo. Mi gwa IOL toe. Dan weet je dat. Dat is nou mijn persoonlijke story. Mi gwa IOL toe. En dat de man leert dat je ook les. Je moet sabi stof. Je moet beheersen stof in. Je beheersen stof. Dat is wat taki. De piki overrampel je. Aan de vragen die je stelt. En je hebt de flink piki tegenwoordig. Voor je denkt dat sabi antwoord mooi. Of voor je kan je vrouw wani. Ik begrijp je kan je vrouw in. Want ik kan niet de laag. Dat je want tegen de wansa niet gewoon. Ja, ik poti ai pesi want sabi a stof mo je leerkracht. Dus de man die het dat programma mi las de man. De man no sabi de stof. De man sabi de stof. Als ik van mij leg uit. Ja, is de ja zijn van grondrecht. Dat er wel jij Patricia Meulenhof koya. Daar moet beter maar hoe nodig party uitvoeren. Zo zo man kan je nodig party uit met een party kon ja zuiverheid van zani. En plaats hoe ja beter kan me vinden jammer dat Asabina se vine corrigeer de man. Want Asabina vast donde heb je juist het gevoel dat je papa ook die de man poti tegen nou aan grondrechten zijn. Ja dat is dat je ja kom maar no piki de man. Maar ja, natuurlijk, tegen ons heb je stof gewoon, je goes door naar een microfoon, dat je tak zo maar. Dat je takkie de zo doe, rammel die. Ja, dat je takkie de rammel die. Maar de man sabi de stof. De man, hoe begrijpt de man kan, de man sabi de stof. Maar ik denk dat ik heb op boom. Natuurlijk is goed voor de man. Doe het programma, daar komen we niet aan. Maar het is wel goed. Hoe denk je dat je ongeveer elke mene ontaki kin taki sabi stof te okotaki. Maar de man sabi de stof. De tuman sabi stof sabi na is de. Taigi de man taki de man sabi de stof. Trans de man alikimi. Wa sabi u stof. Ugo for di puai di stof. Uro sabi a stof a ho we kontak taki. A mo be jo teke 2022 voor di puai ni den de zani. Dat e kotaki de taki wang. Wasan di fiti da taki wasan yang onderbouwing.
Maar voor go leg uit taki bebe chai sani poti sani kabanga disi dati. Be go puogi ning wan wama di sabe politiek en we go vanuit taka politieke partij beb voor langer die de ik ga taki abob komoto uit beb je kan het zo zien dat we go vanuit taki beb heb genoeg ervaring voor begrijp en voor stang taki je niet een maand 2, 3, 4 maanden voor de verkiezingen dan die wet je jij gode isabi kabataki you na wan kijken aini a coalitie. Dat je niet jij wet god die de van belang voor van de van belang dat je zegt dat je wet de van belang die bepang je achterban. Dat weten we. Maar nee, ik is maar poti belachelijk zo. Voor holy de smavi ook doen voor de gek. Dat je wet kaba je hoppen boven je tabu dat je din concept wet in. Sma behandelen hem je want de kaba faisi de potja wet aso Simon Saliado tapu balai. No a vergadering na holy mo. Dat wat ik jou Guinea puto na holy de sma voor de gek. Maar tenminste zou zie en regeren jij doe. Sausi a mofu di de takine meke tia mafu wakapashe wan collection uit dat direct we balje chuchu pufu no ko weli wati. Want die holy voor de gek. Want die ko puogi neng so bui be wan dusan maar nee no be wan dusani. Au me ali langa I jape da ye lontu e finge van la soort sani. Bika fi be dine era in 2016, 17, 18 se fi da no be onemi kwalijk. Maar in 2020 Baya ya bi taku du, anga taku mani. Fu mes leyu tap wan dusdanige wijze. Dus de den toema die no sabe stof ego, stel vragen pe. Met de mataki, met de man pot de man wan cursus. Gide man wan cursus liever asabina. Met de man sabi en begrijp wat aantal zani en ja politieke ontwikkeling. Van konde fasango. En tenminste, dan kunnen die mannen dat programma beter verzorgen. De man kan daar ja programma mo boom. Maar voor de maiko taki losi borbori. Dat werkt niet. Ik samenleving une teke genoegen aan de sande. Dat ik van mi bagili ja sevide. Ade di me koya mine ma be argumentair sani. U kabel tagi mi taki papa upo komoto na stu. Giwatas ma woko. U kan bel me. U kan app me 8788547. U kan bel me 48587. Taki bagili oppo you gogo puna stu. Wanneer je komt moet je dingen goed kunnen beargumenteren. En juist door je beargumenteren sani boom. Afu dat je taki die biga programma ya dat je taki dat ina mofu you meke. Taki we beargumenteren sani giyu. Te we taki te we adviseri wa sani we taki fu side meke we taki so. We taki you fu side meke we senso. Ma uno ko koli you. Uno holi wata mofu giyu. Noiti. Dus maar de tuma dem go verdiep ding. Minotaki de man mag do de programma. De man kan do de programma. En de man go verdiep ding. Want dat je legt belast uit. Je legt belast uit, dat is maar. Asan sam si de man mekere. De man. Nee man. Maar als je binnen zeven kan, gide man een cursus zei je, mekere man ook na radio even. Mekere man ook na radio even voor dit jaar. Mekere man go verdiep ding. Ai niet de sanjepe. Fasis de meer reilen en zeilen. Dan mogen die mannen 2023 weer komen. Dan zullen ze rijp zijn om Beb te helpen na de verkiezingen. Akin taki na bumbu advies megi. Maar de man ook kan kabataki da bijna als mij. Taki hoza de maya ko taki zanso. Zana zo to taki voor de maya. Die mensen moeten wel wat hebben aan. Maar die mensen hebben niks. En totaal niks. De woensdag jou kabane mekere man bedaya poku you taki na de nyamo fu basi. En inderdaad, omdat ina argumenten je go naar radio. Ina onderbouwing de je go naar radio. Je gaat daarvoor het gaan. Je goes don fu wam ya sutu fu onkala bena.
O mij joade. Ha? Als een val uit mijn jou. 4 voor 3. Oké. Dan een taboe. Maar ik heb man tegen een cursus. Ik heb man verdiep ding. En dan de man kan komen bakken 2023. Ja toch? Ja, kan komen bakken. Daar want to radioprogramma's. Die mannen kunnen helpen in die verkiezingscampagne van BEP. Dat is goed. Ja, politieke partij op zich. Want kijk, allemaal die ego taki namens een politieke partij daar een programma. Dan verwacht je een zekere dusdanige onderbouwing. Dat amai taki er amai ka overtuigd sama ai ni sai taki er amai taki sani di wegi. Maar non kaba taki dat is ama taki sa ne maya ko taki sefi. Sana zo to tanfu de maya sefi. Noto. En mitaki kaba partij als BEP met die politieke ervaring. Dami denk ik dat ik serieus. Hoe megere man verdiept den. Wat als we binano piki de man is dit? Wat ik dan da fausa regere a posa ni poti dan a gronde rechten nou kom. Asabina daya taki pasana. A choni pasi dai guali bina kombakano no piki de man. Dat Amazabi. Maar me gouverneur taki. You eke programmamaker. You eke man die volgt materie, volgt de politieke dingen op de voet. Dan zou je dat moeten begrijpen. Dan kan de ibe kastel een vraag daki. Asabina ma. Bijvoorbeeld, de man ken ja stuk de binnen een conceptwet. Maar je bent taki Sovien, 5 jaar stuk die de man potino. Dat is abina kon uitleggen taki je. Apisi de awasan die over dibu ze vinemo. Of na awasan die u de principieel tegen. Ik beb we taki zo die de man ucha weto kwaini openbaar. We so iden tu taki no de ensanga apisi de bika apisi de kengi. You be janya regere so be potje en u fene taki abi ucha so nga so men boom. Maar die de kenje zo dan na so wou die au chai gibus konde bij wijze van praten. Maar de danger de daki je da sade man da en de poes ani poti podo fu beb da gronde rechters ani nou kom afute verkiezen de obaka je lei holiday sma voor de gek je belaster desma maar dat is niet genoeg you nee verstaan materie dat eigenlijk in on gona radio mo. Inomu gogo na radio mo, ino efustan a materi. De efustan zani da igo baka. Mi no taki bagili no taki, inomu gomo sefi kweti. Nee, ano dat him taki. Mi taki, de yu fusutan zani da igo baka. Dat wan taki, imu go for deep you, aini den toli. Yato. Toen maar de kost doen dat persoon maar. Papa ook geef maar advies. De regering gaat vandaag naar boven Suriname om de opening te doen van zonne-energie in een paar dorpen. De Gramma is niet uitgenodigd. Vele mensen doen alsof ze niet weten dat deze Gramma niet welkom is in alle dorpen. Dus het is niet de schuld van de regering. Ook al was Asabina als belastingdeskundige president van Suriname, zou hij niet in staat zijn om dit op te lossen. Maar nadat hij takjes dene meken taki atoli ya luku fa atoli fa fiscalide. Uno konde ya takje fingi go takje fingi kon. Busi konde ne zefi bulosing op. Mi gatoli fu politiki kabiteng anga disi kabiteng. Ala de san DP ook toe abo voor Suriname. Kabiteng di bede di uye taki di agama ya kon anayo kon a kabitemo. A poti du vien eki kapiten. Da e bakara taki na tusan diape. Ye bakara. Ya haram menge utaki.
Une hario trusanga takide. Me kwa oplossing kon. Omdat u sabi taki de hele fasama gemeenschap de dinaisi. Ekse ke gaman. Tade le si ke gaman. Tade le si so ke gaman. En dit, zover u begrijpt als standpunt voor delen van regering. Nou, taki voor die verschillende groepen de die bijna gaat taki abie eigen gaman. Dat de no aan woko na a niveau de bika dat te yo kai gama x te gama e yo vivas. Daar zijn jo ton a hario trusu. En de mataki de wacht tot dat de oplossing komt. Maar natuurlijk ja, wat deel voor regering die e woko anga wanga man. Natuurlijk de mataki overheid a overheid. Sabi wat dan maar kies een beschikking. Maar natuurlijk een gevoel van samenleving normaal los je dat. Ja toch? En betekent dat je daarmee aan de regering een holy rekening ook toe. One actie aandacht, heel snel. Die een uitstapbrug aan Boskamp. En ja, district Saramaka. Maar dat u begrijpt dat je was man kisi man ke na boki. Heb je boki no boon sevi. En inderdaad, een oplossing moet konja pistolia zo. Maar dat we kiezen beelden ja, zo tenminste foto voor een biggie man die kan na boki. En een man foto koti. Dus hoe een actie de autoriteiten, of zijn die door, natuurlijk voor de man lukwa situatie ja zo. En hij go allemaal een bigisma. Dus maar je teke boton denk je de guacale bas kreeg. Cornelis Kondere, Donderskamp. En een loopbrug, of een uitstapbrug van Johan Kajing. No de. Na juiste pesi, no de na fasi. En oplossing moet konja pistoria zo vinden. En op jij onder aandacht voor het ministerie voor OWMI denk je of naar regionale ontwikkeling. Ja. Dat de man pak azak ja zo aan. En we actie aandacht van regering ja zo. Voor luku no denk dat je boki am de wan gaan probleem voor de man zeker. Want hij luku kan de dingen, me luku de foto zo. Denk je dat je na de panga no de boom na boki ja zo. Ja. Dus wan deel beton, want daar deel panga en de panga. No boom. Dus dit moet niet een probleem zijn om op te lossen, man. Kwasari, met een foto van Bigima, zo die. En ja, ik zie aandacht voor de autoriteiten. Voor Luca uitstapbrug, aan Boskamp. Dit maar voor Cornelis, Kondere, Donderskamp en zo. Die man een stap in of een stap uit. Goed, we sluiten af. Agongo Kintaki voor tide. Tide net 8:30. Wabi gongo saboto. Tama bij herhaling van programma TV. 11 uur. En we zijn er maandag weer op de radio. Ja, maandag dan we doen een nieuwe aflevering van Kinta Kanga Bagili. Chai sevi leti aine a weekend.
Ja, en dan we met je zeggen vi monde baka. Ja? En natuurlijk hoe Polang is maar die gingen stongen de omliggende dorpen. Natuurlijk maandag krijgen we meer informatie daarover. Die ekisi stroom. Dat is al wani dat langzamerhand aan ontwikkeling komt in je binnenland voor je. Tamoy, heb je een sweetie weekend en te monde. En een nieuw aflevering voor kinderen die gaan bagelen. Yes, good music. It's weekend. Asocia Vima Radio Bia. Ala de mata pa walk with it. Take your hands so lobby. Big up yourself. Just a woman me love. Woo! Hey, go buy one parfum. Put ya give me love. Hey, si do e bacana, me ansigado fumaci. Si mi polangue, yo que wambo su bronchi. I guess like go down one island. No man no down in three. Sing it the woman once again. Woman for me. Komoro prosper for me. Look for fire so me so shitty. Alla me tena ki so bibi. Look for me love hi. Woman you moy when you sweet titi. E que oneke no so yela me. Alla la mi make niki. Tawa mo fe make wolo. Tawa nena baka susu. Ucha imianga yede na kikiki. Hey, the one ni boka shiti libi fui. Hey, konyanga libi sama mo follow. Luku boy fu so dio koti aulo. Tu so katunta pui ye sholo. Libi sama la yanga popolo. Go buy one parfum. Ucha give me love. Sindo embacado, me ansigado fumaci. Si mi polangue, yo que wambo su bronchi. I guess like without one island, no one's man no down mindri. Lord have mercy. Ya mumbu ya fugo dingi neko Tineta mai taki be yeso Tao taki me wakaso Es dene jabe si mi timbe pasaso Yaki dende mbuwa ibakado Taiki de no one say you nego Sondro you love me one no I guess like nothing nego Woman for me Komoro prosper for me Loko fa yesu me so shwiti Ala me atena ki so bibi Yoku family love hi. Uma you moy and you sweet titi. Eke oneke dosu yela me. Ala la mi neke niki. Hey, go buy one parfum. Ucha give me love. Hey, si tu e bacano, mi ansigado fumaci. Si mi polangue, yo que wambo su bronchi. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Quinta aqui, angabag. No. Perder tudo, perder bacalhau. A quinta aqui, dei cataqui direct, era. Perder tudo, perder bacalhau. Dat water is toch essentieel? Perder bacalhau. Bagi di dea so baka, anga quinta aqui. Economo pouco. It's nonsense.